Nou, ik ben Joyce Palm en in het dagelijks leven ben ik beweegcoach. Ik ben Teunis van Nes en we doen Coolers. Ik ben Dirkje Plune en normaal gesproken zonder corona, dan was ik niet veel buiten eigenlijk en dan was ik veel met school bezig. Ja, we gaan gewoon door. Het is gewoon heerlijk. Ik vind mijn leven eigenlijk nu veel fijner, gewoon omdat het heel erg rustig is en ik hoef niet veel aan school te doen en vooral omdat het nu vakantie is en eigenlijk ben ik heel vaak buiten en daar krijg ik een heel fijn gevoel van. Op afstand, op gepaste afstand. En dan 1-op-1 trainingen, voornamelijk buiten. Ik vind het leuk dat ik heel veel buiten ben en ik ben veel met mijn vriendin en dat vind ik ook heel erg gezellig. Wat ik heel positief vind, is dat we tijd hebben voor elkaar. Ja, je kan nergens heen, dus ja, dan ga je de dingen doen thuis. En eigenlijk zijn die minstens net zo leuk. Negatief vind ik dat er beboet wordt. Ik vind dat een overheid de taak heeft voor zijn onderdanen te dienen. Negatief vind ik dat er best wel veel mensen in een isolement zitten. En met name ouderen, want ik beweeg ook met ouderen. En ja, dat gaat me wel aan het hart. Ik vind het wel een beetje jammer dat ik mijn vrienden op school niet kan zien. Vrijheid betekent voor mij nu, nu ik 50 ben geworden, dat ik mezelf kan zijn. Vrijheid betekent voor mij dat ik hier gewoon kan spelen en dat ik gewoon naar school kan zonder dat mensen daar wat tegen hebben. Of dat ik niet naar school zou mogen. En ik vind het gewoon heel fijn dat ik dat wel kan. Gooi die angst weg. Alsjeblieft. Lach. Wees voorzichtig, natuurlijk. Maar dat doe je toch altijd al? Ja, ja, wees blij met wie je bent. Want je kan altijd zoveel meer zijn en zoveel meer willen zijn. Maar zoals je bent, vaak is dat al goed genoeg. Iedereen, hou gewoon vol. Ik hoop dat het heel snel over is. En ik hoop dat jullie allemaal gezond blijven. Eén? Iemand? Nee, nee, eigenlijk niet. Ja, dat zijn misschien een aantal gereïncarneerde SS'ertjes, anders zou ik het niet weten. Eigenlijk niet echt.